Someday, and that day may never come, I may call upon you to do a service for me. But until that day, accept this as a gift. Game die gebaseerd is op de film The Godfather, hoe kan het ook anders. En in de game volg je ook de verhaallijn van de film, maar je kan af en toe met eigen beslissingen die je neemt van de verhaallijn afstappen en stukjes eigen verhaallijn creëren. Maar uiteindelijk kom je weer terug in de grote verhaallijn. Oh, tell me. Tell me now, you're dead, understand? All right. Het is een mix van een open wereld game en een third person action adventure. En het staat centraal om respect af te dwingen binnen je familie en je sowieso op te werken omhoog in de maffiafamilie en uiteindelijk de don te worden. This business ain't worth your life, old man. Okay, we'll be partners, all right? I promise you. Als je eenmaal de don bent en heerst over Little Italy, want dat doen de Corleones, dan kan je de beslissing maken om de macht over New York te gaan winnen. Dat betekent wel dat je de vier andere maffiafamilies moet verslaan. En daar ben je toch een aantal uur voor aan het gamen. Je hebt het ook gespeeld? Ik heb een heel groot stuk gespeeld, maar nog niet alles. Veel nachtrust kwijt? Ja, redelijk. Okay. Ja. Maar het is, je moet zelf gaan kijken. Het ziet er fantastisch uit. Het straalt de hele sfeer van de Godfather uit New York eind jaren 40, begin jaren 50. Dus ik zou zeggen, ga zelf kijken.